Marks to Prove It van de Maccabees. Aan het begin heb je gewoon één slag. En dan op een gegeven moment gaat hij naar deze. Dus dat is eigenlijk 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Met aan het begin van 4 maten 1 bassdrum. Dus een crash. Dus dan krijg je 1. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 3, 4, 4, 4, 4, 4. En daar doet hij dan. En dan begint hij weer overnieuw te tellen met die 4 maten. Dus als ik de 4e maat ben, 1, 2, 3, 4. En dan gaat hij over naar de volgende groove. En dat is. Dus eigenlijk. Als je eventjes de je basis groove speelt. 1, 2, 3, 4. En je speelt alleen de snare. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dan vul je alle lege plekken van waar de bekken alleen is, vul je op met bassdrum. En dan krijg je 1, 2, 3, 4. Ja, dus dat is die groove. Oké. En daar herhaal je ook weer een stuk van 4 maten. En aan het eind van die 4 maten speelt hij dan in plaats van 1 keer de snare, 2 keer de snare. Dus dan krijg je 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4,
Dus in de vierde maat is het 1, 2, 3, 4. Dan speel je dat weer overnieuw, dat stukje van vier maten. Tweede maat. Derde maat. Dan. Oké, dat is basement ride, snare, snare, tom, snare, tom. Als ik hem even langzaam doe. Daarna krijg je 6 snaren op de snare, 1, 2, 3, 4, 5, 6 en dan 2 op de tweede tom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, boom. En dan ga je door naar het volgende ritme. Dus dat tweede stukje van 6 en 2 klinkt zo. Oké? En die hele maat veel is dan dus... Daarna, dit is nog steeds het intro, dus er gebeurt echt in dit liedje gebeurt er heel veel. Daarna speelt hij het intro groove weer verder. Maar dan bouwt hij één extra snare in. En hij speelt, zeg maar, in plaats van speelt hij. Dus hij speelt nog wel ding, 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 maar hij speelt die hard zacht, hard zacht, hard zacht, zo sterk dat je eigenlijk bijna meer hoort bang, bang, bang. Dan in totaal zo.
Bass met right. Snare met right. Bass met right. Dus dan is... Ik doe even... Overal zit een right bij. Noem ik alleen even de bass en de snare. Dan is het bass, bass, snare, bass. Bass, bass, snare, bass. En dat is eigenlijk de hele tijd wordt dat herhaald. Dat is ook het ritme wat ik er net had. Oké, nou. Daar komt één extra ghost note bij. En die komt aan het eind van het stukje. Boom, boom, chak, boom, ghost. Een snelle ghost note. Boom, boom, chak, boom, ghost. Dus doe hem eerst maar eventjes tot en met die ghost note. Oké? En als je die dan herhaalt, dan krijg je... En als ik dan die ride op met hardzacht speel, dan is het... Komen ook weer herhalingen. Kijken. Ja, oké. Daar zitten allerlei fills in. Die zou ik eventjes buiten beschouwing laten staan. Dat wordt anders een veel te lange video. Goed. Dan komt de zang erin. Daar speelt hij eigenlijk... Hetzelfde ritme verder. En daar speelt hij stukken van 4 maten. Met aan het eind van de 4 maten ook weer... weer op de 4e. En dat geheel, die 4 maten, komt dan 3 keer. En de ene keer doet hij... De tweede keer doet hij, geloof ik, 2 crashes. En de derde keer doet hij dan. Dan doet hij nog 1 snare ervoor. Zoiets. Maar de basis waarop hij varieert is. Oké, dus als je even dat stukje van 4 maten doet. Ik speel hem heel zacht, zodat je mijn stem nog kan horen. 1, 2, 3, 4. Tweede maat. Derde maat. Vierde. 2, 3, 4. Tweede maat. Derde maat. Vierde maat. 2, 3, 4. Derde maat. Tweede maat. Derde maat. 4, 2, 3, 4. Oké. En bij de vierde keer speelt hij niet, als je de vierde keer dat hele ding doet, dan speelt hij weer deze fill. Zoiets. Dus die fill die we al eerder hadden bekeken. Goed, dan komt er ergens een maatwisseling, gaat hij naar een soort van driekwart maat, daar heb ik nog niet precies... Geluisterd, heel geluisterd hoor. Nee, dit had ik gewoon niet. Oké, nou daar komt een hele corny shuffle. Zo'n soort van Blues Brothers-achtige citaat. En dat is deze. De ride doet de shuffle. De bass komt daarbij op elke tel. 1 en 2 en 3 en 4 en 1 en 2 en 3. En dan komt er 2 snares bij. 1 en 2 en 3 en 4 en 1 en 2. En
bass, ride, snare allemaal tegelijk. Dus dan wordt het vanaf het begin bass met ride, ride alleen, snare, bass en ride allemaal tegelijk. Even tot daar. Oké, nog een keer. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Oké, daarna komt weer ride met snare samen. Dus dan wordt het. Oké, als we die dan herhalen, dan krijg je. Zoals je ziet heb ik even de snare veranderd. Want qua sound, de snare op deze opname, die klinkt net iets lager dan de mijne. Deze is best wel puntig en hoog. Als je gewoon een vel erbovenop legt, een uitgesneden vel van een andere trommel die, waar het vel stuk is gegaan, dan gaat het gewoon al een hele toon omlaag. Die snare, je zou niet zeggen, maar die heeft echt een toonhoogte. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom. En dan gaat hij. Boom, boom. Dus dat past al beter bij deze track. En ook bij dat eerste stukje. Dit is gewoon een kleine 12-inch tom waar ik zelf snaren onder heb gezet. En die, een van mijn favorieten is voor akoestische opnames. Nou, en als je elektronisch speelt, dan moet je natuurlijk gewoon een beetje proberen de sound te vinden die bij dit liedje past. Oké, ontwikkel je oren om te horen hoe de drums klinken. Sound is super belangrijk. Net zo belangrijk als voor een gitarist of voor een toetsenist moeten wij drummers eigenlijk ook onze sound maken. Oké, ik hoop dat je hier wat aan had. Zo ja, klik op like, klik op subscribe en op het belletje dan zie je altijd wanneer we nieuwe video's hebben. Doei!